Ja, ik heb het naar je boek al in de hand. Hier is het. En ik weet net als het een beetje schenk is, maar het is een behoorlijk dikke pil. 800 pagina's dik, maar allerhande gedichten van Hettinga daarin. Geert de Vries, je bent een van de redacteuren van dit werk. Wat voor bundel is het eens? Wij nemen wel eens het monument van Tjebbe. Veel dichters, als we staan binnen, grote dichters, die krijgen een monument of een blasbeeld. Nou, we zijn Tjebbe verdient het, ja, de gedichten die er ooit skreun had in één bundel. Nederlandstalig en Friestalig. Friestalig origineel natuurlijk, met Nederlandstalige oerzettingen. En alle gedichten van Tjebbe staan erin. En voor hokker merk is het bedoeld? Ja, het is voor hier in Friesland is het heel nieuwsgierig, maar het is in een hele, wat ze dan nemen, prestigieuze serie uitkomen bij de bezige bij in Amsterdam. Dat de grote dichters van de wereld in zitten. Dus het is ook voor de Nederlandse merk vanzelfs. En ik denk dat er zo'n belangstelling voor is, want Tjebbe ging altijd de wereld door, maar ook in de rest van Nederland kiezen hem alle jaren. Nou, heel nieuwsgierig voor zelfs. We blowen hier nog even, want dadelijk is de officiële presentatie van het boek. En dan heb ik voor zelfs even een peteer met de familieleden van Hettinga over wat zij van deze nieuwe dichtbundel vinden. We gaan weer even naar het ressort, naar Jantine Weidenaar, die bij de presentatie is van het bondelwerk van dichter Tjebbe Hettinga. Ja, Jantine, ja, ik vraag me jou, is het er al aardig druk eigenlijk? Ja, het rint hier aardig vol hier in het tresor. Dat kist ik achter mij wel zien. Mensen uit benammen ik de literaire wereld, zelfs dichters, schrijvers. Ik zeg wat oud deputeren hier ik binnenkom. Ze alle een bot belangstelling dus voor deze nieuwe bundel van Tjebbe Hettinga. Ik sta hier nu met Pieter en Wiepje, de band van Tjebbe. Je hebben deze week het eerste exemplaar al even in handen. Wat was je eerste indruk? Ja, prachtig. We zijn natuurlijk bij dat hele proces heel belutsen geweest en dan is het heel mooi als er opeens wat looit. Ja. Want hoe bot ben je hem erbij belutsen geweest? Nou, wij hebben het net geesteld. Het zijn een paar hele kundige mensen geweest die daar heel hard om werken hebben. Maar wij zijn wel overal in het proces bij wij erbij belutsen. Dus in elke stap, bis wij bij u komen, hebben we vergaderd. Wie in het ding waar wij het net maar eens wie en dan hebben we dat ik onjoen. En maar van het werk van Tjebbe, dat is verloren voor het lijn. Daar ben wij net zijn thuis. Wat betekent dit voor je, dat deze bundel er nou luidt? Nou, voor u is het vooral heel persoonlijk, denk ik. En zo'n evenement, zo'n presentatie, dus juist heel soort bekende gezichten die wat kwijt bestrekken. En dat is heel bijzonder. En ik denk dat het vooral voor collega's en vrienden, mensen die Tjebbe op een andere manier komen, dat het heel speciaal is om dat werk zo bundelen te hebben. Dus ja, het is natuurlijk een prachtig eerbetoon. Ja. Het is aardig druk hier van de middag. Ik kan me voorstellen dat voor Jim goed voelt. Ja, het is fantastisch. Het druppelt hier nog steeds binnen. Juster wie het al vrij druk. Maar dat is toch nog wel een liedse groepje. Hier kom ik vrienden en familie. En ik sta er elke keer weer van versteld hoeveel interesse er is. En zelfs nodig en alleen nog maar meer. En alle mensen die de interesse hebben van werkje. Om zij iets moois deel te zetten. Ik wil het fantastisch vinden. Tjebbe Hettinga dus, een grut dichter van Friesland. Waarom vermaait dit sprong in de toppen van de polsen boven de brede spiegels van de oermoed? Al onder wien op vrezen trog lippen die naast de loft in lippen. Tjebbe Hettinga wie een verneemd dichter die in zijn leven meerdere keren bekroond is van zijn dichtbondels. Zij kreeg de dichter in 2001 de Giesbert Japeksprijs voor de succesvolle bondel van Oerzee en Vierder. Ik won hij 3 keer de Reli Jortsma-prijs. Het werk van Hettinga is oerzet in het Hollands, Engels, Duits, Frans en Spaans. Benamens zijn gedragen wijze van vaddragen dwong bewondering aan. Omdat hij minne eigen hier die er al zijn voordrachten helemaal uit de holle. Hettinga verstoor in 2013. Maar het paradies van verwondering houdt je verbleeuw onder het sniertek van het tijd. Tek al preuvelen stem is in tempel wanhopig. Een markant lood. Tjebbe Hettinga heeft zijn eigen werk voordraagt dus. Naast mij staat een persoonlijke vriend van Hettinga, Henk Duinem. Hoe wichtig is het eigenlijk dat deze bundel er nou is van zijn werk? Nou, ik denk dat het heel wichtig is voor Friesland, in het Vastenplak. Maar ook heel wichtig voor heel Nederland, omdat Tjebbe in mijn ogen een van de allergrootste dichters in Nederland wie van deze tijd. Dus het is nou mooi dat al zijn gedichten in één boek bij elkaar bracht binnen. En het boek, dat ziet er geweldig uit.
Er ben ik een paar gedichten om toevoegde die het nog op zijn hudde skief stien. Hij jou zal zien die gedichten? Nee, ik heb nog net alles sjoend. Ik weet wel dat Tjebbe er toe mooi onder de gang weer. En hij heeft me wel eens wat voorlezen, maar ik weet net hoe de definitieve teksten eruit zien. En in het boek zit ik artwerk wat ik net koer. Uit de jaren 70 en 80. Dat is meer geëngageerde werk en dat is ik heel nieuwsgierig om die te lezen. Want er is juist in het boek heel mooi de ontwikkeling die Tjebbe als dichter doormaken had. Je bent een goede vriend van Hettinga. Je bent een goede vriend van Hettinga. Zo'n boek, denk je dan nog extra aan hem? Nou ja, ik denk haast alle dagen aan hem. Het weer voor mij, het weer mijn beste vriend. En ik ben de hele wereld met hem rondgeweest. We hebben soms 4 weken eigenlijk letterlijk vast. Ik ben een soort logistiek assistent, zoals ze kennen. En daardoor hebben wij in die jaren dat we dat doen, hebben een hele warme banenopbouw mogelijk. De bondel heb je nou in de hand. Je kan zelfs net zo vallen als Hettinga dat hier, maar zoen je een fragment eruit vallen als kennen? Ja, ik wil het bezieken, maar inderdaad, het is een slap uittreksel van wat Tjebbe dan doen. Maar dit gedicht heet Wienverske. Dichtje is tjen wien inboxen en daar het worden efter schreeuwen. Maar een pinne werd een famke uitrollet. Dat krekt als de wien terug mij hinnen stwarmet en dat deer eenvoudig dood hield. Dank u wel. Graag gedaan.